Het broerst op strette in Snits. Uit zo'n beetje alle hoeken en gaten klinkt muziek. Het zorgt voor een heerlijke sfeer. De deelnemers staan dan ook te trappelen om te beginnen. For me, a festival like this is very important because I can learn so much new on a vacation or a trip like this with so much great musicians, not only from Connection, from all over Europe. They're so interesting for me. I can see their performances on the different stages and I can learn from them. And maybe I want to show them what I can do, and that's a lot of fun too. Ja, dat is hartstikke leuk. Dat is echt zoveel meesken, zoveel optredens. Dat is echt, ik vind het geweldig. Het moet nog komen natuurlijk, maar ik zit er echt zeker nog niet om alles te zien. Natuurlijk ken dat net, maar ik vind het hartstikke leuk, ja. Ja, hartstikke leuk. Natuurlijk muzikanten, het is altijd leuk. Een muzikant heeft altijd, ik weet het heeft wel een sfeertje. Het jouwt een sfeertje wel oud. Het is, ik vind het hartstikke leuk. Broerst een beetje? Het broerst, ja zeker. Ja.